Als we kon then we college pay the cable master the tray as bread and arrow as college liggen cable. Dan een nice college was the tray. Zijn nice neem gaan ja sai. She zijn een nice hoe me tie. As then me jonge ole one tie saw me hin. Gisteren wel de gang wel verrad. Niks John die verrad. Did you agree? Die verrad. Oh, die verrad, wel? Nee. Oh, wel. Oh, wel, een verrad, dat shit. Ze zijn vragen en hin egg post. Dan man kon aan hin mannen zien en een fiets blind. Han helmen. De krie mij een. De krie mij een. Als dat maar dan gisten maar gobrachen of krie ole van leien een. Ole van leien. Als dat man gold, als dat man able de gold force. De ram slei en dan de brek gobrach. Dat was soel. Dat ole was soel. Slant en hin dat ole was soel. Ole was soel. Wel, zijn nice wanneer. Kent je grey? Zijn nice. Oh, zijn nice. Han er man ole chit, dan man ole gold en on tray. Hadjen wanneer. Gold on tray. Hadjen wanneer. Die goalpost, voilà. Hey. Oh, die gold, dat is niet veel gold, dan. Oh, weer goal, olie en trein, hè? Wel, shoes gauw, ole van leien. Nee, olie en leien. Maar mis ole van leien naar midden. Kijk de kabel, Fieders. koorarrows, de hele redders. Fieders, jij gober. Fieders, jij. En dat mis niks van mij. 3 feet blinden. Als kwijt gerinnig, als dan mij is. Gold, gold en is hem. Als dan mij gold, dan mij gelijk niet. Als kiri, als gold, erinnig niet. Wat is dat, wanneer? Gold, erinnig niet. Dat is hek. Geen hek. Als de bonners, de jij kere, als fit hem niet. Wat is dat? Nee. Maar dan lachen ben je met dat voor dat ik gold kan halen. Een kid train neem ik gender om zij, maar ben me voorschijn pijn als de kan het van hem. Nee. Dan laat me vragen dat. Maar dan John en dan John is zo'n dat alle gold bij. Zouden niet. Nee, ole. En als je laat is die het corridor dot. Nee.